Ieder genees. Nou ja, zei het. Wie is maar, de pauze is dicht. Och heer, zei het best maar. Er zal wel een nijing komen. Ja, zei wie is, maar het zal wel een romsloeren. Schreeuwer Hielke Speerstra die zijn verhaal docht onderwijs van Ljouwert naar Starem. Allier om het Frieske boek op elkaar te zetten. De weekmuziek van Bouke van der Woude Begelieks. Ik ben op tijd verrelen van Blessemondpaard. Dat brengt me in extase van Hans ontdaad. Geweldig, wij voelen je toevallig in. En dan meisje dat nee. En ja, mooie gedichten, mooi stikken en mooie muziek. Beter kunnen treffen. Van mooie reis naar Warkum had ik nog nooit maken. Nu waast je meer hoe de literaire treinreis in K-route.